Ja, handen vol aan dronken en vechtende jongeren. Maar je hebt van niemand uit die groep een klap gekregen. Maar weet je ook wie? Eén van de twee zit inderdaad niet de waarheid te vertellen. Ja, en dan krijg ik pan. Als de horeca er om 2 uur haar deuren sluit, zuipen ze door op het strand. Met of zonder drugs. Kom jongens, gaan jullie ook naar het strand of ga je naar binnen? Ja, die jongen is een beetje van de wereld. Hier de ecstasy of zo, denk ik. Tussen de duizenden vakantiegangers op Schouwen-Duiveland houden de eilandbewoners stand. Ze leven en werken op, aan en bij de zee. Rondom paal 23. Ik ben John van Tol. In de zomermaanden ben ik wachtcommandant bij de politie in Renesse. Ik denk dat je van het leven moet genieten. Je moet genieten van elk moment. Door gezellig met een groep vrienden op het strand te zitten. Heerlijk barbecuen met een groep vrienden. Lekker eten, lekker drinken en een heel gezellig feest van maken. We zijn weg. Hoi. Tijdens een avonddienst moeten John en zijn collega in Renesse over een brede rug beschikken. Dronken jongeren zijn nou niet bepaald subtiel. Ze smijten scheldwoorden naar Johns hoofd die variëren van blauwe klaplul tot stinksmeres en klotenwoud. Er zijn avonden dan zijn ze zo zat. En dan wordt er zo vreselijk gelald dat je denkt van jongens. Ga alsjeblieft tegen een boom lullen. Je kan zo stom niet verzinnen of het wordt uitgekraamd. Dat je echt denkt van nou, zowel jongens als meiden, je denkt van, weet jij niet beter of hoe zit het? Bij een enkeling veroorzaakt de drank geen spraakwaterval, maar een staat die grenst aan bewusteloosheid. Hoi. Gaat een beetje? Ook op camping Duin en Strand is het indrinken begonnen. Racen! Scheiße, leg je op mij? Hallo, ben ik in beeld? Ik denk dat ik gewoon van de camping was gestuurd vanavond. Omdat ik denk dat... Hoi. Gaat goed? Waar kom je vandaan? Hé? Moordrecht. Je bent hier vandaan, dus dat weet je nog waar je vandaan komt. Nou, ik zou maar zeggen zo van, kom mee naar onze tent. En dan zou ik jullie gewoon een rondleiding geven, zeg ik maar zo. Hey, weet je. Wacht. Ja, drinken met bal, ja. Bal, ja, is onder Piet. Oh nee, onder Piet. We willen allemaal blijven, want ze moeten geld storten, die auto's, hè? Zeker. Ze geven veel te weinig mee op vakantie, joh. Was nou 600 gulden. Jullie ook een sigaartje? Kijk, dit is Leende. Die hebben het alleen maar over seks. Daar lopen we gewoon langs heen dan. Op je! Heb je een beetje te veel gedronken? Ben je met vrienden? Je weet dat je hier zo zit? Die komen je straks ophalen hier. Oké. Nou. Leuke avond. Deze jongen haalt vanavond echt geen discotheek meer. Waar komt het op tv? Wat wij gaan doen, wij gaan naar de schuur. Ja, eigenlijk hebben we nog een beetje ruzie erover, want we willen allemaal naar de schuur. Ja, maar we willen naar Renesse. Discotheek De Schuur is dé populaire tent op camping Duin en Strand. Nachtwaker Alfred zwaait er zonder zichtbare inspanning de scepter. Ik ben Alfred Bakker, ik ben nachtwaker op camping Duin en Strand. Mijn levensmotto is, wat er ook gebeurt, altijd blijven lachen. Altijd is een goede gozer. Ja. Je ziet eerst zijn buik, dan zijn snorren, dan zijn lach. Ja, dat is een goede gozer. Ja. Goede maat ook van me. Een van de echte. Ja. Ik denk dat hij ook wel het voorkomen heeft om het goed te laten verlopen. In de straten van Renesse lopen John en zijn collega voetjes. Zoals ze zelf hun lopende surveillance noemen. Zet je de muziek weer wat zachter? Ja, zet je de muziek wat zachter? Ja, wat doen?
Zet de muziek wat zachter? Hij staat al zacht, dus we zijn net langs geweest. Ja, maar ik wil hem nog zachter hebben dan. Vet hier in Renesse. Of in de Parkenstraat. Hey! Zuipen en al die mensen hier. Hey! Nog geen problemen gehad. Ja, het was hartstikke gezellig, allemaal leuk op het veld en... Ja, we moesten wel stil zijn, we hebben wel 2 officiële waarschuwingen. Ja, zeker hier in Nest, dan kun je niemand aankijken of kijken en klap op de smoel. En daar heeft ze gelijk in. John vangt op het politiebureau een jongen op die zegt vorige week in elkaar geslagen te zijn. Goedenavond. IJssel. Goedendag. Ik word op zondagavond, mijn neus wordt hier in Trinity gebroken in mijn tand. Ja? Wordt gebroken door een paar groepen hier. Ja? En die heb ik net via erkend en die zijn hier in Pigalle. Die jongens zitten in Pigalle? Die zijn in Pigalle. En weet je welke? Dan loop ik even naar Pigalle toe. Het vermeende slachtoffer zegt zijn belager te hebben gezien in discotheek Pigalle in het centrum van Renesse. De politie besluit de jongen te gaan zoeken. Ja, ik vlieg begeleiding, ja. Ja. Goeiedag. En hoe is die hier nou, man, hè? Heel gezellig. Nou, kom op, wegwezen nou. Nou nog gerust. Kom op. Nee, wegwezen nou. Het heeft nou lang genoeg geduurd. Kom aan. Ik zal me de McLuit uitzetten. Dat is goed, jongens. Oké dan. Ik kan hem niet vinden. Nou, zo liggen dan zo. De camping, veel te streng. Voor een ja joh, hup, plezier voor de jeugdcamping. Ja, maar om 11 uur je kop houden. Hey. Albert! We gaan zo de deuren sluiten. Dit is ook de laatste plaats. En dan langzamerhand iedereen weer naar buiten. Dan gaan ze gezellig naar de tent of nog een poosje naar het strand. Het is nou gestopt met regenen, dus ze zullen er wel voldoende weer naar het strand gaan. In discotheek Pigalle zoekt John de verdachte die de jongen met het rode shirt een gebroken neus zou hebben geslagen. Die zwarte, die jongen die hier staat. Die heeft jou geslagen? Ja. Ja, dat is die hele groep. Ook in discotheek De Schuur op camping Duin en Strand moet, zoals op heel Schouwen-Duiveland, om 2 uur de deur dicht. Alfred veegt de zaak leeg. Jongens, kom. Kom maar, dames en heren, hoogstart. Jongens, kom, het is gezellig geweest. Morgen weer een dag. Jongeman, hoogstart. Hallo, kom hier, hoogstart. Jongens, kom. John heeft in Renesse de mogelijke dader van de vechtpartij gevonden in discotheek Pigalle. Dag meneer. Politie. Wil je even met ons mee naar buiten lopen? Er zijn wat probleemmensen zeggen dat jij daar meer van weet. Zeker? Ja? Als je even met ons mee naar buiten loopt, dan zal ik het even uitleggen. Dat is goed. Ja? Luister, er wordt gezegd dat je vorige week iemand geslagen zou hebben. Iemand heeft jou herkend. We gaan eventjes naar het bureau toe, we gaan even kijken of uitzoeken hoe het naar elkaar zit. Nou, en dan, ik weet zeker dat ik het niet was. Ja, kom op mensen, hoogste tijd. We kunnen zien ook schoonmaken in huis. Kom dan weer de hoogste tijd. Hallo, waar is dat dan? Ja, kom er straks aan. Camping Duin en Strand ligt, zoals de naam al doet vermoeden, direct aan het strand. Als de disco's sluiten, trekken de jongeren en masse richting zee. Ja, ik doe alles voor op televisie te komen. De gekste dingen, jongen. Alles. Omdat ik gewoon keihard de gekste ben. Alles doe ik gewoon die makkers geld te krijgen. Gaan jullie er een begraven? Gaan jullie er een begraven? Oh. Jongens, het is nachtrust, hè? Niet zingen nou. Wij luisteren heel goed naar meneer. Kom jongens, gaan jullie ook naar het strand of ga je naar binnen?
Alfred is niet de enige die waakt vannacht. Perry probeert te voorkomen dat zijn totaal uit hout opgetrokken strandtent wordt gebruikt voor kampvuurtjes. Zijn ervaring is dat de dronken jongeren erg ver gaan om het warm te houden. Er hoeft maar één gek tussen te zitten die het risico wil nemen om op je af te lopen. Dat kan. Kom even zitten. Ja, meer andere ruimtes hebben we niet met goed fatsoen ervoor. Maar je hebt van iemand uit die groep een klap gekregen. Ja. Maar weet je ook wie? Weet je zeker dat hij het was? Ik weet, ja, dat is die. Ja, hij heeft hem in mijn ogen nog gekeken. Nee, ik kijk hem, ja, en dan krijg ik pan. Ja, zoiets, ja, ik weet met zekerheid, dat is die. Dat is hem. Er zit er één van de twee zit inderdaad niet de waarheid te vertellen. Alleen, ja, dat is nu de kunst om uit te vinden wie dat is. Nee, dat kan helemaal onmogelijk waar zijn, dat is echt niet. Ja, want ik heb hem ooit gezien. Ik heb hem in die discotheek van tevoren, stond er aan de bar, stond ik toevallig langs en ik kon uitkijken. Ik kon wel zien dat hij er was. Hij had mij ook wel gezien daar. En ja, daarom zou hij nou denken dat ik er was misschien, maar dat kan dus onmogelijk. Klein momentje, zoek het even uit. Ja, is goed. En dan moet ook nog gezocht worden. Ja hoor. Camping, puin en zand. Camping, puin en zand. Ja, nou vind ik het goed camping, puin en strand. De jongelui op het strand zijn stuk voor stuk gezellige tieners met wat drank op en misschien wat meer. Maar in de bescherming van een groep heeft Perry ze geregeld als bedreigend ervaren. Als ze het verkeerde in gedachten hebben en er zijn nog 2 of 3 jongens die het stimuleren en roepen van we gaan richting die tent, ja, dan, wat doe je dan tegen 20, 30 man? Je weet van tevoren, ze zijn met vakantie, ze zijn uitbundig en ja, je gaat ook een beetje af hoe je zelf geweest bent vroeger. Ze kunnen nergens anders 's nachts terecht. Alle discotheken zijn om 2 uur dicht en daarna willen ze toch blijven nog doorfeesten. En dat kan dan alleen maar op het strand. Zometeen in paal 23. Op het strand gaat het mis en Perry moet ingrijpen. Nou, die jongen is een beetje van de wereld. Hier de ecstasy of zo, denk ik. En Douwe kan met moeite een verdachte Renault aanhouden. Dat dus zometeen in paal 23. Zometeen in paal 23 een dronken bestuurder zonder rijbewijs. En Johan van Baarle inspecteert tijdens zijn dagelijkse ronde zijn losgeslagen kampeerders. Geen brandjes maken, hè, daar zo. Je hebt je pasje al in je mond, dus je hoeft niet meer in je portemonnee te zoeken. Ja. Maar nu eerst terug naar de nacht met Perry en Alfred. Oké, jongens, wel rusten. Wel rusten. Ja, ook dat gebeurt hier zo. Het zal wel de ziekte van Bach is. De jongen heeft de god van de drank zo aanbeden dat hij niet eens in de gaten had dat zijn campingpasje gewoon in zijn mond zat. Hij is een van de eerste die al terugkomt van het strand. In Renesse loopt John weer voetjes. De vechtjassen heeft hij allebei de straat weer opgestuurd. Er was niet genoeg bewijs voor vervolging. Alle jongeren komen nu hier naartoe. Het is net 2 uur. Dus de meesten gaan nu nog even een halve kip eten. En dan zo de bus in. En dan gaan ze met busladingen tegelijk gaan ze de campings toe. Het is mager hoor. Even de laatste bus, man of 3, 4. Ja, ik had toevallig 2 weken geleden nog, kwam er een jongen me aflopen. Ik liep hier net rond uit het licht in het donker. Als er dan iemand met een hele grote snelheid recht op jou af komt lopen, ja, dan moet je toch op een gegeven moment denken van ja, wat is die van plan? We gaan nu een ronde maken over het veld om te kijken of alles verder rustig is en dan iedereen lekker slaapt. Beruchte wasperry. Is dat berust hier? Ja. Hou je bek. Hallo jongens, we zijn nou bij de radio hard aan hier zo. Nee, ja, hij zat aan de verkeerde kant. Hallo, ja, nou jongens, kom. Het is, waar is die radio? Wie is dat daar? Nou. Die hebben? Uit nou? Wat vader? Nou, ik voel me, ja, af en toe voel ik wel eens van, je bent een vader over al de kinderen. Maar ik zeg voor mezelf wel eens af en toe, het is één grote dierentuin en wij zijn de oppassers. Hallo, jullie staan aan die kant op het veld, hè? We zijn de verkeerde kant op gelopen. Of ja. Ik dacht dat je daar stond. Kom op! Kom, dames. Ja, we gaan naar ons plekje. Goed zo, hobbelen. En wel rusten? Nachtrust. Nachtrust.
Op het uitgestrekte strand achter de camping feesten de jongeren in groepjes bij hun eigen kampvuur door. De meesten hebben niet eens in de gaten dat het met een van hun verderop goed mis is. Zijn vrienden hebben in paniek Perry gewaarschuwd. Oh ja, er is waarschijnlijk een jongen oud gegaan. Ze hebben een ambulance gebeld, hoorde ik. Ja, dus ik weet niet wat er gebeurd is. Even kijken. Terwijl Perry tussen de dansende menigte de jongen zoekt die oud is gegaan, belt Alfred de politie. Perry staat altijd in verbinding met de nachtwakers van Duin en Strand. Ik heb een rechtstreeks nummer van een politieagent, dus ik kan nog gelijk de politie erop afsturen, dat gaat wat makkelijker. Hey, kom eens op! Hey, kijk goed, cameraman, wat achter je lijkt! Kom eens op! Ja, John met Alfred. De politie is snel ter plaatse. En Perry zorgt ervoor dat de ziekenbroeders met zijn terreinwagen het strand op kunnen. Nou, die jongen is een beetje van de wereld. Een beetje heel ver van de wereld. Verkeerde ecstasy of zo, denk ik. Ik ben niet anders. Hele grote pupillen. Maar ja, dat is mij ondeskundig, mij niet. Camping Duin en Strand van Baarle. Ja, maar de plekken zijn al ingedeeld en ik zit helemaal volgeboekt. En je kan geen grote tent op een kleine plaats zetten. Nee, want er is er te weinig ruimte, hè? Ja. Ja hoor, dag. Duin en Strand is ook deze zomer weer helemaal vol. Tussen de 7.000 en 10.000 jongeren brengen hun vakantie door bij Johan. We gaan even het veld controleren. Ik heb nog wat mensen staan die nog geen nummertje bij de tent hebben staan. Ik ben Johan van Baarle, ik ben camper-exploitant van Camping Duin en Strand. Gedeeltelijk jeugdcamping, gedeeltelijk toeristisch, reeds 25 jaar. En mijn motto voor het leven is, geniet van het leven, het duurt maar even. En als we geluk hebben is er elke dag weer een nieuwe dag. Ah, jongens, die kar die moet terugbrengen, hè? Ik ga even bier halen. Ja, want er waren er nog meer die bier moesten halen, geloof ik. Dus ik zeg, nou jongens, jullie hebben regels, nou dan wordt er wel eens gekeken van... Kom jij dat mij vertellen? Kom je kijken of ik dat doe? Wat mijn vader was verteld, dan staat er iemand en, en die kan dat ook wel goed overbrengen. Jongens, jullie bordje nummer 10, waar is dat? Ja, eentje. Maar je hebt 2 tenten. Portofoon ligt erin? Ja, die heb ik in de doos. Als politieman John net op bed ligt, beginnen Douwe en zijn collega alweer aan de volgende dienst. Mijn naam is Douwe de Vries. Ik ben brigadier van politie, wijkagent Zierikzee. Ik verleen hulp aan die mensen die dat nodig hebben. Het verveelt nooit, want je ziet altijd weer wat anders. Er is altijd wel wat te doen. Altijd wel iets wat weer anders is. Kijk, er komt bijvoorbeeld links komt weer een hele grote groep jongens uit. Die zijn uit de bus gekomen. Vanaf het transferium. Alles goed? Geen brandjes maken, hè, daar zo. Nee, dat hebben we gisteren al gehoord. Ja, dat moet ook opruimen, hè? Dat moet ook opruimen, hè? Ja, vanavond. Shit, nee, ze leggen op de vast. Ik weet niet of het erop komt. Dus heb ik gehoord, is hard genoeg. Ja. Dus heb ik meer Pinkpop, alleen het klinkt niet. Al die verschillende zenders. Wat het bouw betreft, jongens. Goedemiddag. Gaat ie goed? Goed invet, hè, jongens? Zeg iemand dat je verbrand bent dadelijk. Ja, hij heeft bepaalde opvattingen zoals hij met jeugd omgaat. En
Ja, daar heeft hij al 25 jaar ervaring mee. Soms heb ik van zoiets van, nou, misschien zou je dat anders kunnen doen, maar hij doet het hartstikke goed. Middag. Het is maar goed dat ik hem opgemaakt heb. Dat is wel heel goed. Jullie rijden de hele dag met die Schiphol. Ja. Ziet er goed uit, jongen. Ik heb nog een paar koffers, kan ik daar meegeven? Ja hoor, waar je terecht komt, weet ik niet. Het zit vanzelf wel. Dan wordt het lekker schoon ook, hè? Kijk jongens. In Renesse ziet Douwe al snel een auto die hem bekend voorkomt. Deze had hij al eens eerder willen aanhouden. Hey, stop maar even. Ja. Stop maar even. Stoppen. Nee, nu stoppen. Oké. Contact uit. Ik wil graag je rijbewijs zien. Nee. Heb je een rijbewijs, hè? Nee, dacht ik al. Heb je papieren bij je? Helemaal niks? Dat is helemaal niet goed, hè? De Renault ligt vol met blikjes bier, die waarschijnlijk door de inzittenden zijn leeggedronken. Komt u bitte herein? Ja? Und hast du vielleicht auch noch ein bisschen getrunken? Nein. Nein? Nein. Ich sehe da mal Alkohol. Okay, kommen Sie bitte herein. Setzen Sie mal. Ja, je legt erbij als hè? De kraai. Nou ja, hij doet wel een bepaalde humor. Hij gaat niet met een vingertje zitten wijzen van nou dit mag niet, dat mag wel. Dat kan ook niet, want dan zou ze ook niet, luisteren. Oh jongens, je gaat eens eventjes op hier. En die bekertjes hier ook, hè? Ja. Want als de familie op visite komt, dan zeggen ze wat, hè? Hoe jullie? Zo ziet het netjes uit. Nou, mijn collega is nu een blaasproef aan het doen met de bestuurder. Dus even kijken of hij te veel gedronken heeft. En als dat inderdaad zo is, de eerste indicatie, dan gaat hij mee naar het bureau. En dan gaan we daar verder de rest van de procedure Eili, du bist jetzt festgenommen. Du hast zu viel gedronken. Wir fahren jetzt nach Polizeistation hier in Renesse. Dat politiestation in Renesse is om de hoek, maar Douwe verwacht dat de jongen zo beschonken is dat hij zijn collega de Renault laat rijden. Johan is nog steeds bezig met zijn ronde. Zo, goedemiddag man, hè? Gaat goed, hè? Gaat goed, hè? Hou je er een beetje uit zo? Nee, wij drinken niet als we werken. Nee, we drinken niet als we werken. En we werken niet als we drinken. Gaat goed. Probeer maar. Of het nou de alcohol is of gewoon zijn karakter, de Duitssprekende verdachte wil maar niet begrijpen dat hij gewoon 6 seconden lang in een pijpje moet blazen. Oké, probeer maar. Versuch es mal. Weiter. Het gaat besser. Oké, nee, niet goed. Hij heeft onvoldoende lucht blaast hij in het apparaat. Hij moet 100% blazen. Dat doet hij dus niet. We hebben nu 1 test is mislukt. We mogen nu nog een tweede test doen. En als die mislukt, dan moeten we overgaan tot een bloedproef. Ja, het gaat goed. Nee. Zo weinig. De ene keer blaast hij wel 100% en de andere keer komt hij tot aan 60%. Dus wat de reden daarvoor is, misschien met opzet toch wel een beetje de boel saboteren. Hij is niet in het bezit van een rijbewijs. En hij bestuurt dan toch nog wel een auto hier door de kom van Renesse, wat levensgevaarlijk is. En dan ook nog eens veel te veel alcohol op, denk ik. Maar dat blijkt wel, misschien dat mijn collega dat kan vertellen, als de test gelukt is. De test is niet gelukt, we gaan een arts waarschuwen voor een bloedproef. Oké, ik bel even. Ja, is goed. Ja? Johan is aan het eind van zijn ronde. In de zomer maakt hij dagen van 18 uur. Zo, hoe is het geweest? Ja, goed. Nou, prima. Net als de meeste eilandbewoners trouwens. Maar moe komt in zijn woordenboek niet voor. Nee, moe kennen wij van Baris niet.
Ja, wat is moe? Elke dag begint met opstaan en scheidt uit met weer naar bed toe gaan. Volgende week in Paal 23. Een Limburgse toerist koopt een wel heel erg duur broodje haring. Ik ging daar een broodje haring eten. En ik zei tegen die man, maak er uitjes op. Ik maak er uitjes op. En toen keek ik om en zag ik mijn wagen begon langs op de rol. Ik zei, shit man, daar gaat mijn auto. Bij Beach Club Perry's barst het feest los als vaste klant Peter Kaars zich aan een striptease waagt. En de politie vindt wapens bij een verkeerscontrole. Wat we heel erg veel tegenkomen is knuppels. Ontzettend veel honkbalknuppels. Dat dus volgende week in Paal 23. Bekend.